Dames en heren, Katja, lekker veers, dat moet ik even zeggen. Dames en heren, goeiedag, mijn naam is Jackie Bargen. En van harte welkom in de muziekboutique van Jong en Oud. Muziekboutique, lekker chic, dat moet ik zeggen. En wat ook chic is, dames en heren, gooi mijn nummer bij mij aan de bar. Katja Hens, en nog Katja, jij dus alles vertellen over de carrière, de liefdesleven, de liedjes, de emoties, de tournees, de successen en Katja, kijk. Jackie, je goed, lekker testje. Heerlijk, ja. Heerlijk, wat gezellig om het zijn bij te zien. Ja, dus iedere gedaan zoals de maat. Ja. Jullie is een beetje kan verbouwen, ik ben een beetje de hulp aan, ik ben al die lui daarin. Dan zit ik, ga maar eens anders filmen. Mini koffie, geen Polonaise. Oh, leuk. Ja, maar dat is nog steeds gewoon. Maar wat ik op eten. Vertel. Als tijd heen, dames en heren. Nieuwe CD. Ja. Lekker weer. Heerlijk. Lekker weer. Dat ook. Wat dan? Ja, nu, ik in oktober hebben we vermoed gebracht. Er stonden 15 leuke nummertjes op van al gehad. Van Polonaise tot de Welske tot de roodnummer. Ook een jankplaat. Ja, dus dat is ook een beetje leuk. Maar ja, ze deed het gewoon, maar niet klagen, dus laat gewoon. Wel optredens. Lekker. De komende weken behoorlijk druk. Ik heb het tenminste op vakantie, ja, Jackie, ja. Heerlijk. Nee, als je het nog niet vertellen. Zeg, en zit er nog een speciaal nummer bij? Straks is een janknummer. Ja, wie zo'n janknummer? Ja, speciaal. Ik heb dat geschreven van mijn opa. Mijn opa lette vroeger altijd op mij en dat waren mijn held, om het maar zo te zeggen. En hij is er niet mee, al dikke 10 jaar, maar vergeet hem natuurlijk niet. Dus wie ging zingen, dus ik ga gewoon een liedje voor opa maken. Oh. En toen heb ik vorig jaar zelf geschreven, dus dat is ook nog eens extra leuk, zelf geschreven. Ja, hij komt bij heel veel goed binnen, die veulen dat ook. Iedereen heeft natuurlijk een opa en een oma. En dat is altijd schoon. Ja, vind ik ook. Ja, ze dan nummer ook live? Ja, altijd. En dan heb ik zelf. Ja, mijn eigen cd-presentatie heb ik gezongen met mijn petekind, wat natuurlijk dan extra emotioneel is. Ja, en nu stond te janken en hier zingen we het nummer. Dus ja, dan gaat het goed. Dat is toch goed gedeel? Dat dacht ik, ja. Zo staat hem. Zeg, je moet zien de plannen voor de topcons en zo. De cd is er nu op prijs, wel lekker. Van nu Japan. Oh ja, zo misschien deze. Australië. Ja, Amerika. Want ja, de Amerika vinden ze toch al chic. Daarom. En dan zien ze ook het flink, dus dat val ik niet op. En de country nummer, wat misschien nog wel eens leuk, ja. Ik ken nog een jongen in Amerika bij de country. Nog 1 minuut. Wat dat is ook, ja. Nog 1 minuut en een half. Hans is een beetje, zal ik het zeggen, jaloers. Ik heb me bij voorstellen. Het gehoord als ze niet kunnen vragen, hoeveel jij kennen te weten. En als ik had dan ook laten weten aan de vrouw van, ik ben nog wel. Moest ze mij wel nog eens laten weten van de country? Ja, maar dat kan je niet bedoelen. Kan niet Roger, kan niet Roger. Kan niet Roger. Ja. Oh, geweldig. Die is een marathon, die is toen gehuisd, heeft een leuke doen ook met Dolly Pardon. Moest ze mij eens bellen? Ik weet deze nummer door. Ja, dat is goed. Nummer kan wat ze willen schets doen. Ja, goeie zin, want dat heb ik altijd. Ja. En vooral in de tijd van vastelavond. Dus Dus zeggen. niet overdoen. Ik zou zeggen, pak ik in de microfoon en ik de thuis gemet. Ik is daar, pak ik Lekker. Wat dansen is Jackie? Ja, dan mijn best. Dames en heren, jongens en meisjes. Katja Hens van de CD. Lekker. Dweers. Nog een keer. Gooi. Zin. En verheugen is op deze iets van plezier.
Jackie's muziekboutique voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, jongens en meisjes, ook in het publiek en al, is de mens die bij mij aan de baan zit, Jordi Swillens. En Jordi gaat dus van alles vertellen hoe hij met bezig is, wat voor kinderen verwachten, hoe hij gaat staan, carrière, hobby's, etc. Jordi, jong, wie is... Prima Jackie, goed, goed. Zeg die glas in de gezet. En als ik dat ze bezig is met een Limburgse knallersmedley. Ja, dat klopt inderdaad, Jackie. Ja, Limburgse knallersmedley is een medley met 8 liedjes van Limburgse bodem, allemaal heel bekende nummers. Knallers. Ja, inderdaad, Limburgse knallers. En die heb ik opgenomen ter ere van mijn 5-jarig bestaan. En ter ere daarvan is er uiteraard ook gratis te downloaden vanaf mijn internetsite. En gratis, dames en heren, is fijn. Ja. Dan niet ook op die voor niks. Prima. Precies. Voor niks. Voor de bands, voor niks. Ja. En die website, hoe is is dat? www.jordiswellens.com. Kom. Ja. En hoe? De knallersmedley Ja. is een feit. Precies. Hoe is er op dit moment nog mee bezig? Hoe Ik kun je ben op dat dit moment ben ik nog bezig met een LU-nummer voor het LVK. Dus, en dat gaat heten de Carna Vastelovus Quatsch en Spaßharmonie. En nu nog een keer. De Carna Vastelovus Quatsch en Ja, Spaßharmonie. dat is het goed. Want dat is de extra gedaan voor het LVK. Klopt, ja. Ik heb wel in de halve finale gestaan met Boom Paaf, super gaaf. Nee, ken ik, ja. Precies. Die gewoon in de jukebox zitten. Ja, ja. En ja, daarna met Walsen door het Limburgse land. Juist. En nu gaan we proberen de finale te halen met de Carna Vastelovus Quatsch en Spaßharmonie. Ja, dames en heren. En niet wat denken dat die luistert bezig was met dat gitaarke. Nee, maar de Luc kunnen wel alvast beginnen met de keukenkastjes open te doen en alle rommel eruit te rollen, want alles wat ze muziek op kunnen maken, kan in dat liedje Maar gebruiken. dat moment moeten we metnemen. Wat is er metnemen, ja? Dus al friteuses, olivaten, jerrycans. Als de muziek wordt kunnen, is het prima. Die zijn nog in een oude trabant achter staan, dan kunnen ze Ja, allemaal zeker. maar- Nog 1 minuut en een half. Ja, Dat geeft gauw, hè? ja. Het nummer wat ze nu voor een schip doen. Ja, is het Danske, dat is een liedje dat heb ik zelf geschreven. Is dan zing ik even dat ik in Oostenrijk geweest ben en een Danske met naar Limburg genomen heb. Ja. En dat wil ik aan iedereen leren. En wie heeft dat Duitske? Het Danske. Maar dat ik niet, wat hebben ze dat Duitske met Nee, dat is gewoon het Danske. de gangnam ding? Ja, nee, dat niet, dat niet. Goede Maar we gaan het jullie allemaal leren. De mogen ze Ja. ook metdoen, ook helemaal geen probleem, dat is heel makkelijk. Ik ben niet zo van de dame. Och, dat komt helemaal goed, joh. Ik ben nog aan, ik ben nog 15. Ja, maar dat maakt niet uit, dat kennen jullie van 80 gewoon nog. Ik heb dat net in het bejaardentehuis gedaan, dat ging ook goed. Alles. Ja, ging helemaal goed. Goed, dames en heren. Het Duitske gaat voor ons opgevoerd worden. Door Jordi Swillens, er is het Duitske geïmporteerd uit. Goed Oostenrijk. Uit Oostenrijk. Ik zou zeggen, joh, hard in de micro. Ja. Kangel vast staan. Want dames en heren, kom maar een feest. En in de muziekboutique. En ik heb de moe, beste koffie, moe, kunstje met de auto. Deze winter ben ik in de sneeuw geweest. Ik kan nog zeggen, dat was een super fiest. We rutschten van de berg af, zwaar de skiën in. Ze tegen door een dansje, dat iedereen zo kent. Het ging van handjes op de knieën en dan handjes in de lucht. Doe draai maar eens een rondje en zwaai ik mij naar de bocht. Handjes naar de hemel, van de schouwers naar de zee. Nu zwijnen die met buurman en kan schitteren met die brief. Ik heb de dansje toen maar met naar hier gebracht. En iedereen deed met mich met jouw dagen nog. Al wie de kleine in ieder kroeg, dat kennen ze hem al. Dus kom maar met mich dansen, want dat doen ze overal.